Goedenavond, het is zondag 12 maart en u kijkt naar het Zeeuwse nieuws van vandaag. Bij Neeltje Jans is een nieuw duurzaam visserschip gedoopt op het moment dat de Zeeuwse visserij zwaar onder vuur ligt vanuit Europa. De KG8 van viskweker Sea Farm werd gedoopt door Feline, de dochter van eigenaar Dave Bout en haar opa. Het nieuwe visserschip is energiezuinig door een speciale manier van varen, namelijk diesel-elektrisch. Nou, dat is een aggregaat die continu draait, dezelfde toerental. Die daardoor dus makkelijk schoon te maken is en die een elektromotor aanstuurt. Dus je hebt minder uitstoot? Ja. De mesheften worden op een natuurvriendelijke manier uit de zeebodem opgevist. We doen het door middel van luchtbelletjes en waterjets. En omdat je eigenlijk maar met een korfvis van 1,25 meter stapvoets zorg eigenlijk dat bijvangst en kleine schelpen dat die gelijk verdwijnen. En heb je dus eigenlijk maar een hele lage footprint zeg maar, van je bodemberoering wat je doet. Dus de vissen die erin komen, die kunnen zomaar wegzwemmen? Ja, klopt. De mesheften die gevangen worden zijn voor zo'n 98% bestemd voor de Zuid-Europese markt. Maar als het aan Sea Farm ligt, komt daar verandering in. Nou, het is ook een beetje wat de boer niet kent, dat eet hij niet. En de meeste mensen kennen ze wel, alleen dan leeg van het strand. En daar gaan we veranderingen brengen. Dus dat doen we door middel van dit schip, de promoties, het restaurant dat we hebben. Proberen het nieuw leven in te blazen. De KG8 vangt de mesheften op de Noordzee. Het is volop verkiezingstijd en daarom heeft Forum voor Democratie Zeeland een ludieke campagne bedacht. Onze campagne heet Operatie Tuinkabouter. Of, want vaak klinkt het in het Duits net wat leuker, Operation Gartenzwerg. Die naam, Operation Gartenzwerg, verwijst naar het verleden. Zowel de nazi's als de communisten hadden allebei een hekel aan tuinkabouters en probeerden de tuinkabouter letterlijk uit de tuinen te verdrijven. Daarom kiest Forum voor de tuinkabouter als symbool. Wij zeggen van die tuinkabouter, als die zo wordt gehaat door mensen die een totalitair regime nastreven, dan moet dat ons symbool van de vrijheid zijn. Forum wil dus niet met nazi's en communisten worden geassocieerd. Maar is het dan niet verwarrend om een Duitse naam te kiezen die ook nog lijkt te verwijzen naar de Tweede Wereldoorlog? Duits is helemaal niet de taal van de oorlog of wat dan ook. Het is gewoon een normale taal. Wij vinden het fijn om ons ook in die taal te uiten, maar we moeten het niet groter maken dan het is. Maar toch, in de oorlog had je Operation Barbarossa, Operation Zeeleeuwen. Nou, nu hebben we ook Operation Gartenzwerg van de FVD. Ja, alleen wij gaan winnen, dus dat is een verschil. Of dat zo is en of de ludieke actie aanslaat, blijkt komende woensdag. Want dan zijn de Provinciale Statenverkiezingen. Schoondijken liep dit weekend uit om met elkaar te gaan eten. Het initiatief Schoondijken aan tafel moet de inwoners verbroederen. Het gaat er dus niet om wat er op het menu staat, het gaat om de gezelligheid. Tot nu toe is dat gezellig. We hebben eerst een aperitief in de kerk gehad en nu het voorgerecht hier in de scholen. En nu is het even afwachten wat we als hoofdgerecht krijgen, ik ben benieuwd. Meer dan 200 Schoondijkenaren hadden zich aangemeld. Maar wat ze te eten kregen was een verrassing. Voor een tientje kregen ze een 3-gangen-menu, waar ze wel een eindje voor moesten lopen. Nou, we krijgen eerst een voorgerecht, een soepje. En daarna krijgen we een hoofdgerecht. En dan weer in een andere locatie krijgen we een toetje. Iedereen liep dus voor elk gerecht naar een andere locatie. Het dichtstbijzijnde is op 250 meter. En de verste is denk ik op 600 meter. Dus dat is denk ik heel goed te doen voor iedereen. Ik heb zojuist boerenkool met worst gegeten en peekluts met gehaktballetjes. Ik doe hier aan mee samen met mijn man om weer heel gezellig met de mede-Schooldijkenaren hier aan tafel te zijn. De ene keer bij deze personen en de andere keer met andere personen. En dat is erg gezellig. Zo leer je weer eens elkaar wat kennen. Zodra de schemer viel, was het tijd voor de laatste wandeling richting het toetje. En daarna kon iedereen thuis lekker uitbuiken. Het duel der tops in de Korfbal League 2 met Top Arnhem-Zuid natuurlijk in de witte shirts tegen Top Sassenheim in de zwarte shirts. Een heel belangrijk duel voor de Walcherse formatie, want het is nog 2 duels te spelen in die Korfbal League 2. En Top is nog niet veilig, het is nog in degradatiegevaar. In de wedstrijd tegen Top Sassenheim gaat het heel de tijd gelijk op. Dit is de 18-18 van Jurgen Jansen en zijn 11e treffer van de dag. Dan de slotfase.
met Nick Picard, de 1919. En dan staat er nog 1,5 minuut op de klok. Spannende slotfase, nog een aanval van Top met Juriaan Bouwens door de korf. En dan is het 2019 en dan mag Top het eigenlijk niet meer weggeven. Nog 1 aanval van Top Sassenheim. Daar heeft Top Arnhem-Muiden geluk. Nog een poging. En die gaat er ook niet doorheen. En dan is het afgelopen. Top wint met 2019, is nog niet veilig, maar zet wel een goede stap in de strijd tegen degradatie. En meer sportnieuws natuurlijk in Omroep Zeeland Sport. Stefan, wat zit er in je uitzending? Straks in de uitzending 3 voetbalwedstrijden. Hoek tegen Sportlust 46, Kloetingen tegen Achillesveen en deze wedstrijd ARC tegen Goes. Verder aandacht voor korfbal, de degradatiestrijd van Top uit Arnhem-Muiden in de Korfbal League 2. Tot zo. Het was vandaag in de ochtend nog bewolkt, maar in de loop van de dag trok de bewolking geleidelijk weg en kwamen er steeds meer opklaringen, zodat de zon geregeld kon schijnen. Vanavond en vannacht neemt de bewolking geleidelijk toe en gaat het regenen vanuit het westen. De minimumtemperatuur ligt tussen 8 en 10 graden en het waait tijdelijk wat minder stevig. Uit het zuiden is er vannacht een matige wind. Morgen stijgt de temperatuur door naar 14 à 15 graden. Maar van lenteweer is absoluut geen sprake. Het is guur met regen en een krachtige tot harde zuidwestenwind. Kracht 7 komt er te staan vlak aan zee. In de middag volgt dan wel een droge periode en krijgen we de zon nog te zien. De dagen daarna zien we weer wat lagere temperaturen en wordt het kouder. Maximumtemperaturen van ongeveer 5 à 6 graden met op dinsdag enkele winterse buien. Woensdag blijft het meest droog en komt de zon geregeld tevoorschijn. En op donderdag hebben we dan weer te maken met regen. En tot zover deze Zeeland Nu van vandaag. Nog een hele fijne avond.